Kinderen, ik heb jullie tekeningen gezien en ze zien er geweldig uit. Ik denk dat de koning heel erg blij zal zijn als hij terugkomt van de oorlog. En ook Sinterklaas en zijn Pietermannen zullen straks opkijken. Het zijn fantastische tekeningen geworden. Mijn complimenten. Maar wacht eens, horen jullie wat? Ik geloof dat de koning terugkomt. Laten we snel gaan kijken. Daar is die. De koning is terug. De koning is terug. Koning. De koning is terug. Wat zullen Doris en Buster blij zijn. Ik zie dat het volk hem op de gemoed gaat. Ik ga hem gewoon verwelkomen. We hebben gewonnen. Ik ben direct hierheen gekomen, want ik was wel erg nieuwsgierig hoe mooi het hier geworden was. Maar, Harold? Ja, koning? Waar is mijn dochter Blanche Fleur? En, mijn broer, ridder Alfonso, mijn zus, jonkvrouw Algonde? Ik zou niet weten waar hou op met dat gestotter en ga ze halen. Ik moest ze onmiddellijk spreken en ik wil mijn dochter zien. Oh, ik heb dat er zo gemist. Ja, koning. Oh, gelukkig. Mijn troon staat er al. Oh, ik ga even zitten. Ik ben zo moe. Oh, kinderen, de koning is moe. Maar wat zal er nu verder allemaal gaan gebeuren? Wij weten het ook niet. Ineens was ze er niet meer. We hebben overal gezocht. Mijn geliefde koning, ditmaal bemoei ik mij ermee. Alfonso en Allegonde liegen. Ik heb zelf gezien hoe uw broer ridder Alfonso Blanchefleurtje bang maakte en haar het bos instuurde. En hoe uw zus, jonkvrouw Allegonde, uw trouwe ridder Joris aan het werk zette, zodat hij haar niet meer kon beschermen. Allegonde? Waar is ridder Joris? Dat zou dus echt niet weten. En jij, Alfonso? Je hebt ook niet gedaan wat ik van jou gevraagd heb. Herold, neem ze mee en stop ze in de gevangenis. En haal ook ridder Joris. Gegroet, koning. Ridder Alfonso, ik weet dat jij je best hebt gedaan om mijn dochter te beschermen. Maar ze is verdwenen. Mijn koning, uw broer en zus hebben mij weggestuurd. En wat ze daarna met Blanche Fleur gedaan hebben, ik weet het echt niet. Misschien hebben ze haar het bos wel ingestuurd. Mijn dappere ridder, ga ze zoeken en zorg dat ze terugkomt voordat Sinterklaas komt. Ik ga al, mijn koning. En ik beloof u, ik zal haar vinden. Gegroet. Herold, ik heb eens zitten denken. Eigenlijk zouden Algonde en Alfonso ook bij het feest van Sinterklaas moeten zijn. Maar ja,
haal ze toch nog eens even hier. Ja, mijn koning. En zo, kinderen, komt het misschien toch nog allemaal goed. Maar wat zal Sinterklaas van dit alles vinden? Alfonso en alle honden. Ik ben verdrietig. Maar vooral boos. Omdat jullie mij en mijn dochter Blanche Fleur hebben aangedaan. Ik wil jullie misschien terugzien op het feest van Sinterklaas. Maar dan zal ik eerst mijn dochter Blanche Fleur moeten zien. Wij hopen ook dat de hele jongens Blanche Fleur terugvindt. Ja, lieve broer, ik hoop ook echt dat we de jongens haar terugbrengt. De gele Joris komt eraan met prinses Blanche Fleur in zijn armen. Hij heeft haar gevonden in de jongens. Stilte! Kijk! Mijn geliefde dochter, kom in mijn armen. Oh, man, ik ben zo blij om je weer te zien. Nu ben ik de gelukkigste vader van de hele wereld. En ridder Joris, hoe kan ik jou bedanken? Nou, koning, ik zou graag met Blanche Fleur willen trouwen. Als u dat goed vindt. Dat kan ik begrijpen. Maar ja, we moeten eerst het feest voor Sinterklaas gaan vieren. En ik heb nog een appeltje te schillen met die broer en die zus van mij. Alfonso, alle honden, kom eens wat dichterbij. Buig jullie hoofden, wat dieper graag. Hebben jullie er spijt van wat jullie hebben gedaan? Ja, lieve broer, we zullen het nooit meer doen. Alle honden, ik hoor van jou niks. Ja, broer, ik zal het nooit meer doen. Nou, dan zal ik over mijn hart strijken. Dan mogen jullie bij het feest van Sinterklaas komen. Tenminste, als jullie tegen Blanche Fleur en tegen ridder Joris zeggen dat je er spijt van hebt gehad. Ridder Joris en Blanche Fleur, ik zal voortaan altijd aardig tegen jullie zijn. En ik zal echt een hele mooie bruidsjurk maken. Nou, dan mogen jullie op het feest komen van Sinterklaas. Herhoud, en wij de ketenen los. En wij vergeven het jullie ook, hoor. En als jullie dan nu maar heel goed weten dat ik de prinses ben, en de dochter van de koning, en dat mijn vader altijd als eerste naar mij luistert. En zo, lieve kinderen, leefde iedereen nog lang en gelukkig in het vredige rijk van koning Arthur. Kom mensen, dan is het nu tijd om feest te gaan vieren. Want, let op! Hey! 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 Hey!